De officiële overdracht van de twee studentenflats achter het Natenterrein heeft vanmorgen plaatsgevonden. De bouw van de flats, die in totaal ruim 300 studenten zal kunnen herbergen, heeft 18 maanden geduurd. Het buitenlandse aannemingsbedrijf LR Group Italy heeft samen met lokale aannemers de bouwwerkzaamheden uitgevoerd. Volgens Patrick Pengel, minister van Openbare Werken, Transport en Communicatie, is de prijskaart van de twee studentenflats 28 miljoen euro. Het ene gebouw bevat 3 verdiepingen met 72 kamers voor 2 studenten per kamer, terwijl het andere 4 verdiepingen heeft met 42 kamers voor 4 studenten per kamer. Elke kamer is volledig ingericht, zegt de minister. De bouw en inrichting van deze flats brengt mij terug naar de schoolbanken, zegt de minister lachend. Additioneel is door de aannemer binnen het kader van het project geschonken 1. Sport- en recreatiefaciliteiten, bestaande uit een volleybalveld, schaakbord, prieel, badmintonveld en een fitnessveld, inclusief toestellen. 2. Ook geschonken zonneboilersysteem voor het voorzien van de kamers van warm water. Zo aanstond zal de aannemer LR Groep de overdracht doen aan het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie. Hetgeen impliceert dat de gebouwen en het terrein volledig ingericht zijn en opgeleverd zijn en de onderhoudstermijn is ingegaan. Binnen deze onderhoudsperiode zullen onder andere de gebreken die het gevolg zijn van onvolkomenheden met betrekking tot het ontwerp en uitvoering worden hersteld, maar zeer zeker niet de gebreken zullen ontstaan als gevolg van zorgvuldig gebruik. Volgens Gilmore Hoefdraad, minister van Financiën, is de bouw tot stand gekomen ondanks Suriname in een moeilijke economische situatie zat. De regering heeft er toch voor gekozen te investeren in de gezondheidszorg en onderwijs. Want een gezond mens en goed onderwijs maken onze samenleving sterk, benadrukt Hoefdraad. We zijn nu voor een prachtgebouw of prachtgebouwen. Ik heb al mogen smullen van de eerste ronde toen het al aan het afronden was. En wij gaan spoedig richting de tweede fase. Onder betere omstandigheden, een minder bevende hand. Want we weten dat we de juiste weg opgaan. En het gaat nog steeds beter. Ik hoop dat wij ook zeer spoedig naar het einde kunnen gaan. Waar wij kunnen zeggen van het prachtige auditorium, wat ooit onze droom is, met wat is 1200 man die wij kunnen hebben, niet alleen voor de universiteit, maar dus ook voor alle andere activiteiten die de kwaliteit daarvan zullen moeten dragen. Ik denk dat dit een heugelijk feit is. De overdracht vindt vandaag plaats. Ik begrijp dat er natuurlijk met de aanwezigheid van de president en de studenten, wanneer de moment is, er is een nog formelere overdracht, formelere inauguratie zal plaatsvinden. Maar vandaag de dag staan we voor een huwelijk feit. Prachtige gebouwen, goede kwaliteit, de juiste begeleiding, riante financieringsmodellen. Dus het smaakt gewoon naar meer. Gilmore Hoefdraad, minister van Financiën. Hij sprak vanmorgen bij de officiële overdracht van de twee studentenflats. De flats kunnen op dit moment 300 studenten herbergen.